Hutje-mutje was het maandagmiddag rondom de kroegen in het centrum. De kermiskroegentocht kon na 2 jaar van afwezigheid weer doorgaan en het animo was groot. Ja, nou de grootste rij is al weg. Je ziet, ja, net stond hij tot Hulsman. Maar nu loopt het lekker door en het is al goed druk inderdaad, klopt. Ja, hoe regelen jullie dat, zo'n verkooppunt? Ja, er komen nou, we hebben 3500 t-shirts, dus dat betekent dat er, ja, we hebben nog anno 54 als tweede verkooppunt. Nou, het kan goed zijn dat er hier meer dan 2000 man komen. Alles ruim opgezet, verschillende punten, mooie Eftelinggang gecreëerd om alles goed door te laten lopen. En natuurlijk ja, voldoende mensen hier in de Schouwburg die aan het werk zijn. Ik meen zelfs dat bijna de laatste shirts er doorheen zijn. Nou, dat betekent dat er dan 3500 man op de been zijn. Dat is een gigantisch succes na 2 coronajaren zonder kroegentocht. Ja, het is ook, als ik goed uit mijn hoofd zeg, het drukste jaar ooit voor de kroegentocht. Ja, en hoe vang je dat verder op? Want is jullie taak hiermee voldaan? Nee, wij hebben ook nog vanuit de artiesten een bar en een evenemententerrein gecreëerd met daar DJ's die daar de hele dag spelen. En ja goed, daar is nog de hele dag feest. Er doen 11 kroegen mee, dus daar verdelen alle mensen zich over. En ja, na de verwachting staat het hier nog de hele dag vol bij de bar. Ja, want het lijkt erop dat met name de jeugd er enorm naar heeft uitgekeken. Ja, zeker. Iedereen heeft er heel veel zin in, dat krijgen we ook terug. En ja, iedereen is weer klaar na 2 jaar corona. Ja, verbaast het jullie die belangstelling? Nou, want ja, als iets 2 jaar weg is, dan denk je, nou, wat zal het gaan worden dit jaar? We hadden er eigenlijk wel een klein beetje op gehoopt natuurlijk, maar ook wel verwacht dat het heel erg druk werd. Want ja, mensen hebben toch 2 jaar geen kroegtocht kunnen lopen. Ja, dan begint het toch weer te kriebelen. Wat is de charme van dit evenement? Ik denk de gemoedelijkheid, iedereen heeft hetzelfde shirtje aan. Het is nou mooi weer hè? En je komt eens een keer ergens. Je kunt, normaal gesproken kies je een kroeg uit en nu kom je overal langs. Dat maakt het heel leuk. Nee, ja, ik heb 1 keertje meegedaan, dit was de 2e keer. Oké. Ja. En jullie zijn met een vriendinnengroep? Ja, vrienden en vriendinnen, allemaal bij elkaar. Uit Venray? Nee, niet uit Venray. Uit Nieuwbergen. Uit Nieuwbergen. En helemaal hier naartoe? Ja, dat is geen enkel probleem. Ja? En hoe komen jullie erbij om hier naartoe te komen? Ja, hoe kom je daarbij? Gewoon omdat het gezellig is, kermis. 20 minuutjes hè? Berg is maar 20 minuten, dus En, redelijk bekend. en is dat voor jou ook de eerste of tweede keer? Of? Tweede keer ja. En de eerste keer smaakte zo goed dat je nu weer kwam? Ja, de eerste keer was heel leuk. Wat maakt de kroegentocht in Venray zo leuk? Ik weet niet, dus kroegentochten zijn altijd leuk, want je kan overal ergens weer wat drinken, overal nieuwe mensen, is gewoon gezellig. Ik vind het leuker dan in 1 kroeg staan. Voor mij is dit denk ik de 6e ongeveer, ja, 6e, met het Nederlands of het dialect? Nederlands hè, ja oké. 6e editie. En hoe bevalt het? Tot nu toe nog prima, maar ik ben er net. Ja. Dus mijn afgelopen jaren waren goed. Dus, Wat maakt de kroegentocht zo mooi? het weer, de drukte, de organisatie. Ik vind het gewoon goed georganiseerd met die shirtjes, doen ze leuk. En ja, je komt altijd oude bekenden weer tegen. Dus ja, ik vind het hartstikke mooi.